Ben je er klaar voor, Lisbeth? Ik ben er klaar voor. Beste Lisbeth, ik ben Jochem en ik ben 31 jaar. 3 jaar geleden ben ik na een jaarverkering met mijn vriendin Maria gaan samenwonen. Ze is 6 jaar jonger. Ik vind dat het tijd wordt om te trouwen. Ik wil ook graag kinderen. Maar met Maria is daar niet over te praten. Iedere keer als ik het over trouwen en over kinderen heb, dan raakt Maria geïrriteerd. Ze zegt dat ze zichzelf er nog veel te jong voor vindt. Ik heb nu mijn twijfels over onze relatie. Ik hou zielsveel van mijn vriendin en ik zou haar niet graag kwijtraken. Denk je dat Maria werkelijk van me houdt? En zo ja, waarom wil ze dan niet met me trouwen en gaat ze elk gesprek over kinderen uit de weg? Door Maria's afwijzende houding ben ik me gaan afvragen of het wel verstandig is om nog energie en tijd in onze relatie te steken. Wat raak je me aan? Hartelijke groet, Jochem. Jeetje, Jochem. Wat een luxe probleem eigenlijk. Jij hebt een lieve vriendin, want dat zie ik op de foto, die bij je woont en alles voor je doet, terwijl je nog meer wilt. Je wil nog meer bevestiging eigenlijk. Waarom ben je zo onzeker, Jochem? Dat vind ik ook wel. Als ik jouw foto voel, dan vind ik jou eigenlijk een heel kwetsbaar en onzeker mens. Vind ik echt heel jammer, want het is nergens voor nodig. Want er zitten in jou heel veel kwaliteiten. Je hebt haar al. Ze woont bij je. Ze is bij je. En dan wil je de onderste uit de kan. Ik zit me eigenlijk af te vragen, is zij wel... Nee, ik moet het even anders stellen. Jij vraagt, is zij wel de geschikte? Maar ik vraag me eigenlijk af, ben jij wel de geschikte voor haar? Want ik vind dat je het je allemaal zo moeilijk maakt. Waarom niet wat luchtiger? Ze is toch bij je? Ze is nog niet toe aan een huwelijk. Want dat is inderdaad, een huwelijk is natuurlijk wel erg definitief. Want zij voelt ook wel redelijk ouderwets. Waarom niet nog even rustig bij elkaar? En dat kan nog 10, 15 jaar. Die kinderen die komen wel als dat moet. En dat huwelijk, ja. Dat betekent niet als iemand met je trouwt, dat hij daardoor meer van je gaat houden. Dat is bij jou, dat zit er heel vreemd in. Dat is opvoeding bij jou, dat een huwelijk heilig is. Maar dat is het niet. Waarom geniet je niet van het moment dat jullie samen zijn? Maar ik ben zo bang, hoe meer druk je op dit zet, dat je er kwijt gaat raken. En je kent me misschien niet, maar ik ben meestal heel direct en oprecht. Misschien is het voor haar ook wel beter. Want je bent zo aan het pushen. Ik weet niet of dat nou wel zo verstandig is. En of dat nou wel zo goed is voor haar. Dus mijn antwoord naar jou is, laat het in godsnaam gaan. Zoals jullie nu met elkaar samen zijn. En kijk wat er gebeurt. Maar hoe meer druk, hoe minder liefde je van haar terugkrijgt. En ben ik bang dat je er gaat kwijtraken. Dus ik hoop dat je op het moment kunt leven met haar. En dat je het wel ziet. Als je dat lukt, dan wens ik je veel sterkte. Tot ziens, Jochem.